Niet alleen onrechtvaardig, niet alleen onevenwichtig, maar ook anti-milieu. Dit lijkt een regeerakkoord, beste collega's, en er is nog maar heel weinig over gesproken, meneer de eerste minister, over klimaat, milieu en energie. Ik denk dat gisteren, we hebben niet alles van uw speech kunnen verstaan van gisteren, maar ik heb heel erg aandachtig geluisterd en ik heb het woord klimaat één keer horen vallen. Max, in het regeerakkoord geen woord over Parijs 2015. De belangrijke klimaatconferentie, een afspraak met de toekomst die wij, die deze generatie, absoluut niet mag missen. Parijs 2015, wat is dat? U lijkt dat niet te weten. België is vandaag al, beste collega's, de vijfde grootste vervuiler ter wereld. De kant die u kiest, de kant die meneer Beken, mevrouw Rutte, meneer Peters aan die onderhandelingstafel hebben gekozen, dat die kant wel duidelijk is. En dat is de kant van de grootste vermogens. Dat is de kant van de speculanten en dat is de kant van de vervuilers. En tegelijkertijd, en niemand betwist er, ik denk ook de mensen thuis niet, ik denk ook de burgers niet, ik denk ook de doorsnee KMO niet, niemand betwist dat iedereen een deeltje van de inspanning moet doen. Maar dat is net het probleem. Niet iedereen draagt zijn steentje bij. Waar is de gemeenschapsdienst voor de grootste vermogens gebleven, beste collega's? Waar is de gemeenschapsdienst voor de mensen die rijk worden dag na dag met de rijkdom die ze al hebben? Waar is die gemeenschapsdienst gebleven? Als je kijkt naar de hoofdstuk arbeidsmarkt, dan stel je vast dat mensen harder moeten werken, langer moeten werken, meer moeten werken, dat de minijobs, de flexijobs hun intrede doen in België. Vandaag in de horeca en volgens het regioakkoord de volgende stap, de bouw en de nijverheid. En meneer Van Quickenborne die knikt. Wel, dat soort arbeidsmarkt, dat zorgt voor nog meer stress en nog meer burn-out. Minister De Blok. Ja, meneer Calvo, u zegt veel werken geeft stress. Weet u wat echt stress geeft? En dat weet ik uit mijn vorige bevoegdheid. Leven in armoede. Dat geeft dag en nacht stress. Nee. Wij willen mensen die willen werken om vooruit te komen, om hun kinderen eten te geven, de kans geven om dat te doen. En dat noemt u geen sociaal beleid. Mevrouw De Blok. U hoeft onze fractie echt niet te overtuigen van het feit dat we een tandje moeten bijsteken op vlak van armoedebestrijding. Hè? Wie was er trouwens de afgelopen legislatuur bevoegd voor armoedebestrijding? Wie was dat? U en mevrouw De Blok? U, hè? Want u wordt op een piedestal gezet. Hè? Omdat u bent een sympathieke madame. Hè? Ik hoor u graag bezig. Maar de afgelopen 5 jaar, wat hebt u gedaan op vlak van armoedebestrijding? Een dossier dat onze fractie, mij persoonlijk, heel nauw aan het hart ligt, kerncentrales. De collega's die de afgelopen jaren in dit parlement de debatten hebben gevolgd, scheurtjes, lekkende vaten, sabotage. Kernenergie is meer dan ooit het probleem. Als ze ons vandaag zorgen maken over de bevoorradingszekerheid de komende winter, dan is dat omdat die oude kerncentrales steken laten vallen. En toch gaat u door met dat nucleair dogma. Toch zegt u, de toekomst van onze energievoorziening op korte en op middellange termijn, die zit in het bestendigen van die nucleaire dominantie. Die focus op kerncentrales. Die focus die ons zo kwetsbaar maakt. Dus ik begrijp dat niet.